wordt een pirate bay. Het zijn de schrik der zee. We zijn op zoek naar goud. Dat is waar piraat van houdt. En wat doe je allemaal hier in zo'n weekend? Nou, we proberen ons eigen kampterrein op te bouwen. En dan zelf op te koken, op houtvuur enzovoort. En we doen ook al die speeltjes met orengroepen. Zodat we elkaar een beetje leren kennen. Het is een soort van wedstrijd van welk subkamp wint. Als je appels hast, dan wordt het heel lang voordat je het kleer hast. Dan ja, het moet echt heel lang sieren. En als je macaroni hast, het siert even en dan kun je het lekker eten. Nee, dan ben je eerst aan het hout hakken. Nee, en hoe meer hout, hoe boter het vuur, hoe sneller. Maar ik zuinig het wel met het hout, want het maakt er nog de hele kant mee. We hebben wel gezien dat het af en toe wat minder wordt. Hè. Dus ook minder jeugd in Nederland. Maar we hebben ook bijvoorbeeld in de afgelopen jaren hebben we ook gezien dat we meer leden krijgen. En zeker in het noorden zien we een duidelijke groei van leden. En daaruit blijkt, denk ik wel, hoe leuk het is om bij scouting te zitten. En dat buiten spelen en samen stoere dingen doen echt wel heel erg leuk is. Soms kampeer ik gewoon in de boetenlucht. Sommigen gaan sliepen dan gewoon boeten onder de sterrenhemel. Dat is ook wel heel erg fijn. Heb ik nog net in, maar dat wil ik wel. En gewoon koken op houtvuur en gewoon eens een keer ergens anders wezen dan thuis in tv zien. Wat is nou het leukste was dit weekend die je inhast? Ik denk sliepen. Ja, want ik ben best wel weg. Dus ja, dan is het lekker om even te sliepen, ja. Heel vermoeiend aan kamp? Ja. Vooral dat er lietse bij binnen die vervelend binnen, waar ze weer op letten. Ja, dan wil ik gauw weer. Ja.